Het jaar 1672 staat in de Nederlandse geschiedenis bekend als het rampjaar. Op school hebben we geleerd dat het volk redeloos, de regering radeloos en het land reddeloos was. Het rampjaar is het jaar 2022, 350 jaar geleden. En daar wordt dit jaar bij stilgestaan. Naast mij zit Peter de Lamar. Peter, wat is jouw rol hierin? Ik ben actief voor Geheugen van Zeist. Dat is de erfgoedkoepel in de gemeente waarin liefst 11 organisaties samenwerken om de mooie verhalen over de historie te vertellen. En dat kan op allerlei manieren, publicaties, rondleidingen, exposities. En dit jaar zijn we ook kwartiermaker van alles wat plaatsvindt in het kader van deze rampjarendenking. Maar even ter opfrissing van ons geheugen, want we kennen de uitspraak wel. Wat is het rampjaar? Help mij. Ja, dat is het jaar 1672. En Nederland had toen een aantal decennia vol voorspoed achter de rug, de Gouden Eeuw. En het was eigenlijk in één keer voorbij, toen we werden aangevallen door de troepen onder leiding van de Franse koning Lodewijk XIV. En eigenlijk markeert dat jaar dus echt een kantelpunt in de historie van de Republiek en het huidige Nederland. En als we nou kijken naar Zeist, heeft het nog invloed op wat er in Zeist gebeurde? Of heeft het nog invloed? Nou ja, meer dan je zou verwachten. Want Zeist was natuurlijk in die tijd een heel klein plaatsje. De oude kerk, misschien de dorpsstraat met wat handelslieden en boeren. En toch is het heel even in juli 1672 het centrum van de wereld. Als de grote zonnekoning Lodewijk XIV hier een aantal dagen met zijn gevolg verblijft. Er zullen een aantal activiteiten zijn, neem ik aan. Ja, met dank aan heel veel partners. Zo hebben we deze maand een expositie in de bibliotheek. Dat is een landelijke tentoonstelling die rondreist. En wij hebben de première. We hebben ook een aantal lezingen gehad. We hebben een boekpresentatie gehad. Het Gilde gaat een speciale rampjaar rondleiding houden dit jaar een aantal keer. We hebben een zomeravondlezing van de zomerschool. We hebben in oktober een cultuurbelevingsroute. Waarin we op een aantal plekken die nog herinneren aan het rampjaar in Zeist. Iets van theater en vermaak gaan aanbieden samen met Cultuur Zeist. Er komt in november een groot concert van Stichting Slotconcert met medewerking van Geert Mak en Concerto d'Amsterdam. En dat is nog een greep uit het programma. Dus we proberen echt in Zeist invulling te geven aan dit bijzondere feit. Eigenlijk volop keuze. Is er nou eentje waarbij je de kijkers zou kunnen zeggen, laat dat niet aan u voorbij gaan? Nou, dan is dat denk ik die belevingsroute van 8 oktober. En daarin proberen we echt een aantal locaties die in Zeist nog herinneren aan dat rampjaar voor het voetlicht te brengen. En dat zijn er denk ik drie. De Oude Kerk, dat gebouw dat is van na het rampjaar. Maar de toren die stond er al in 1672. En ook de zerkvloer in de kerk, die was er toen al. En als je goed kijkt naar die grafstenen, dan zie je daar scheuren in zitten. En dat komt door de Franse soldaten die destijds een bivak opsloegen in die kerk. En die hebben vuurtjes gestoken om warm te blijven. En die warmte dat is in die stenen gaan zitten en die zijn gebarsten. Dus dat is nog echt een tastbaar spoor aan het rampjaar. En naast de kerk, daar stond Villa Bogaerslust. Die later is verbouwd tot Villa Veelzicht en op de plek stond van het huidige politiebureau. En dat was de plek waar de grote Franse zonnekoning, misschien wel de belangrijkste man ter wereld, in juli 1672 een week heeft gelogeerd in de woning van de weduwe van de Schout. Dan hebben we ook Blikkenburg. Dat zullen veel mensen kennen als witte buitenplaats achter het slot. Maar wat veel mensen niet weten is dat er op het weiland tussen die buitenplaats en de huidige boerderij echt een middeleeuwse ridderhofstad heeft gestaan. En de bronnen zijn niet helemaal eensgezind, maar we vermoeden dat dat kasteel door de Fransen in de brand gestoken is bij hun terugtocht. Net als bijvoorbeeld als bij Amerongen. En de derde locatie is het slot. Dat is een beetje een flauw, want in alle eerlijkheid, het slot is van net na het rampjaar. Maar er is wel een verband. Want het land lag helemaal in puin na het rampjaar. En de Staten van Utrecht hadden natuurlijk grote behoefte aan mensen die voor eigen rekening en risico lustorde wilden bouwen om het land weer in volle glorie te laten herrijzen. En Willem-Adriaan van Nassau-Oudijk was met zijn plannen voor het slot zo'n vernieuwer. En het tweede verband is dat Willem III, de stadhouder, die een soort beschermer was van Willem-Adriaan, die vond dat de Staten van Utrecht zich al heel makkelijk aan de Fransen hadden overgegeven. Dus toen er een bedrag moest worden bepaald voor de grond voor het slot, waren de Staten wel geneigd daar soepel mee om te gaan als goedmakertje naar Willem III. Dus als je het wil zien, dan is er nog van alles te zien in Zeist wat herinnert aan het rampjaar. Alle informatie over de activiteiten van rampjaar 1672 zijn te vinden op de site www.geheugenvanzeist.nl.